Goedenavond. De keizer van Franeker. En hij heeft ons gevraagd of wij nieuwe kleren voor hem willen maken. Wat een eer. In Frenscher wie een prinsjuster op ziek naar het famke dat de skoeg wel paste. En laai een mooie prinses te koesten in de etalage. Toen ging de prins weer een levend maken. De winkelstritten wie omtoveren ta een merkensboek. Daar zitten ongeveer 35 studenten van de opleiding drama en toneel. Die zitten in verschillende etalages over de stad verdeeld. En als de kinderen langslopen en gooien een goudmuntje in het potje, komt de etalage tot leven en beelden ze een sprookje uit. Ja, Zit lekker? ja, staat er ook heel goed. Staat heel mooi. De proef nog even. Elk jaar met kerst verzinnen wij nieuwe leuke dingen erbij. En zo krijgen we een beetje samenhorigheid en gezelligheid in de stad. Want het is tenslotte nu kerstvakantie. En dan moeten we iets leuks aan de kinderen bieden. En werkt het wat, die saamhorigheid en die gezelligheid? Komt het al wat op gang? Ja, want als je ziet hoeveel kinderen er momenteel rondlopen in de stad, dat is heel bijzonder voor een vrijdagavond. Heel erg leuk. Stoere prinsen en mooie prinsessen dus. Al kon net elke niet zien prinses vinden. Ik wou zo graag als de heks een keer een appeltje geeft en toen overleden. Maar dat wil ik zo graag zien. En dan... Ik denk dat jij Sneeuwwitje bedoelt. Ja, Is dat je lievelingssprookje? ja. Nou, ik hoop dat je er vindt. Veel succes.